Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien. Straks bij Alex Roeka en zijn nieuwe album. Gurbe Douwstra en zijn muzikale vriend, wat zij beginnen weer de provincie terug, met De Plak. Lieve Smits is een fantastisch talent, zij zal optreden. We praten met de kunstbende, want de inschrijving is verriepen. Maar we beginnen met een geweldige band. I Am Captain. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. Can't hide tonight. I'm emotionless to say. Yeah, my thoughts ain't going straight. I hide behind a lie. There's a shadow in the room, and my daylight comes soon. 'Cause I can't find love. Said, how many lines does it take to catch the golden rose? Oh, my. Said, how many lines does it take to catch the golden rose? Oh, I trip, I slip, no grip. I stumble, hit the ground, and my world is going round and round. Oh, I'm back and blue, no clue. Yeah, my deadline overdue. Sleeping on a rider's bar, 'cause I can't find a So how many lines does it take to catch the golden rose? Oh, my. So how many lines does it take to catch the golden rose? Ja, lekker hoor, wat een begin. I Am Captain, you would live in Noorderwien. Ze doen straks nog volle meer noemen, ja. Bas, Walter, fantastische drummer, Ronald. En natuurlijk een beetje het brein van de band, Tom. Ooit begon mij deze band met welk idee? Woest gewoon noem eens lekker in een wat huddere
vorm spelen uit, hè? Ja, ik zat eerst in een andere band en dat was een beetje metal-achtig. En ik had altijd wel ideeën van, nou, ik wil zelf wel eens een keer eens wat nummertjes opnemen. En dan moet ik wel een band hebben natuurlijk. Dus zodoende heb ik deze Kortnuiten bij elkaar gevonden. Ja, het is vaak wel een hele zoektocht om even precies die muzikanten te vinden die een beetje aansluiten bij die creatieve ideeën, hè? Klopt, ja. Wie dat nog een moeilijke zoektocht? Op zich, ja. Ja, Ronald had ik vanaf het begin. En Wart is nu sinds kort erbij. Ja. Dus dit is voor hem ook de eerste keer dat we live spelen. Ja. Met hem erbij. Dus, het oefenhok om. Ja. Oh, fantastisch, man. Ja. Het is lekker strak, puntig. Maar ik ben net 100% metal. Hè? Het zit vol meer wat in de punkhoek eigenlijk wat. Hè? Ja. Maar ik ben net klassieke punk. Nee, een beetje gecompliceerde punk. Met issues. Had dat bij de basis van die noemers te krijgen? Dus daar maar beginst of net? Dus zei ze, ik bouw het letter uit. Ik heb meestal wel vrij snel een idee van hoe het gaat worden. Maar soms dan verras ik mezelf ook nog wel eens van dat het een hele andere richting op gaat. Omdat hun ook hun eigen invulling hebben natuurlijk. Dus ja. Maar goed, volgens mij best wel redelijk kritisch. Zelfkritisch is dat tot onbelangrijk. Ja. Hoe dreig is het om dan een noemer uit te ronden? Is het ooit clear of niet? Nee, eigenlijk, we hebben dat ook wel eens gehad voor het opnemen van nummers. Dan denk je van, nou nu is het goed, weet je wel. Maar dan eigenlijk na 5 jaar, dan is het echt ingesleten. Nou ja, en dan weer maar ik opnemen. Maar ja, zo werkt het niet altijd helaas. Nee. Hoe best ooit begonnen? Maar ik bedoel, dat is ook wel wat singer-songwriter-achtige dingen in, volgens mij. Ja, nou ik ben eigenlijk begonnen, in Stonehack. Ik weet niet of je die naam nog kent. Hebben nog veel dingetjes gedaan. Maar daar was ik meer rhythm gitarist en wat achtergrond bladerij. Maar toen had ik eigenlijk altijd wel het idee van, nou, ik wil zelf ook wat doen. En ik weet niet of ik daarvoor zanger moet wezen, maar op een gegeven moment, dan neem je die rol een beetje aan. Ja. Klinkt prima, hè? Ja, mooi lekker trok in. Je bent al een paar keer de studio geweest, maar wat heb je verder nog gewoon ambities? Wat wil je hem eigenlijk? Nou, het liefst weer zoveel mogelijk spelen, want dat kon natuurlijk de laatste tijd niet heel erg met corona en zo. Dus veel live spelen, denk ik, en financiële middelen opbouwen, zodat we eventueel wat kunnen opnemen of een single kunnen opnemen of zoiets. Ja. Nou, dat live spelen, daar gaat het eigenlijk ja, om. daar gaat het om, ja. Bescoren is die zelf in dat opzicht als een live band, echt, I Am Captain? Ja. Maar sinds die studio-opnames klink ik wel heel strak, hè? Beide, vinden beide leuk. Ja. Altijd bezig met de sound? Nee. Gitaarsound, bandsound? Nou, een beetje. Een beetje. Meer op de structuur van de nummers en hoe het klinkt, zeg maar. Echt schreeuwen dus. Ja. Hartstikke mooi, man. Welk nummer Gim Noordwaan? We gaan nu Throw My Anchor Down doen. I Am Captain, live in Noorderwien. Down beneath the stars and constellations, we catch a glimpse of light reflecting off the moon. Just like the galaxy, we turn it in relation. Let's just enjoy the night, 'cause the morning's coming soon. We're walking down the street and it's filled with desperation. Just takes two to tango, there's 100 in the room. Can we sit down and try to fix this thing together? We're so much better when we combine the things we love. Inspire my thoughts and prayers, we're in for nasty weather. It's time to set it straight out, don't I anchor down. Our day-to-day routine is fueled by these frustrations, by insecurity and thoughts that paralyze. We hand the warning signs, we signal insulation. We're deaf and dumb and blind when we open our eyes.
Yo, toffe band. I am Captain. En straks sluiten zij uw programma ook weer al. Noorderwien dus. Je weet het, voor jou graag roemte aan jong talent. En dat moet ergens beginnen. Dan kom je eigenlijk automatisch wel uit bij de kunstbende. Dat is een enorm instituut van mensen die op jonge leeftijd, ja, in welke categorie dan ook, probeer je terug te brengen. Het is in ieder geval een goede leerskwallen. En dan kiest hij er weer voorop Jan voor de kunstbende. En straks hopelijk ik weer met publiek optreden. Twee mensen die het van alles te krijgen hebben met de kunstbende zitten bij mij op de bank. Mila Zijen, dus is die een organisatie. En Renske Dolstra, wie ziet 2 weken in Lino, met die spoken word optreden en de optredens met Esther de Jong. Maar du hast vaker mij die in een kunstbende. 3 keer ook heen totaal. Ja, in 2019, 2020 en 2021 heb ik meegedaan. Ja. De eerste 2 jaar heb ik theater gedaan. Tenminste, het eerste jaar alleen theater. Het tweede jaar heb ik taal en theater gedaan. En het derde jaar alleen taal. Waarom de kunstbende kiezen? Is er een leuk podium? Denk je, nou, dit is wel een mogelijkheid? Ja, je leert er heel veel mensen kennen. Dus dat is altijd wel goed om te netwerken. En sowieso zijn al die kunstige mensen gewoon heel erg leuk. En het is best wel gewoon een vrij podium. Je hebt niet een specifieke opdracht. Je kan gewoon doen en laten wat je wil. Je hebt het podium. Je kan proberen, heb je iets gemaakt en je denkt, nou, ik weet eigenlijk niet of dit wel iets is. Kan je het alsnog gewoon doen. Dat maakt niet uit. Ik ben iedere keer zelf bijvoorbeeld heel last minute met iets bedenken. Maar dan doe ik toch mee, omdat ik het wel gewoon heel erg leuk vind. Een soort van speeltuin voor creatievelingen, heb ik het idee, of net? Ja, zo is het wel een leuke benaming. Doe eens in een organisatie. Heb je zelf wel eens meegedaan? Nee, ik heb zelf nooit meegedaan. Helaas niet. Toen ik in de leeftijdscategorie zat, toen kende ik het eigenlijk niet. Dus dat is wel jammer. Anders had ik zeker mee willen doen. Maar, Het woord vattenleven, leeftijd. Is het aan een bepaalde leeftijd gebonden dat je mee mag en kan doen? ja, het is van 13 tot 18 jaar. Dus dat is, daarbuiten dan mag je helaas niet meer meedoen. Kun je nog wel vrijwilliger worden of bijdragen. Je bent wel welkom bij de community, maar de wedstrijd is echt tot 18. Ja. En ik noem het al een beetje een speelplaats voor creatievelingen, maar dat is het ook. Hè? Jullie willen echt letterlijk een vrijplaats zijn van ga maar experimenteren, ga maar proberen en kijk maar wat je leuk vindt. Ja, het is echt een plek inderdaad om je talent te ontdekken. En we bieden dus daarom ook veel coaching aan. En dat mensen elkaar kunnen ontmoeten en samen kunst kunnen maken. En dat die ruimte er is voor jonge creatievelingen. Dat is eigenlijk wat wij willen doen. En dat platform willen wij zijn, ja. Je zit nog niet heel lang in een organisatie, maar Nee. toch even de afgelopen 2 jaar. Wat hebben jullie als kunstbende nog wel en niet kunnen doen in verband met die corona? Ja, het werd allemaal... het eerste jaar van corona is een livestream volledig geweest. Dus toen kon er helaas helemaal geen publiek bij zijn. Dus dat was heel jammer. En vorig jaar was er een beetje publiek en livestream. En dit jaar gaan we voor het eerst weer helemaal open, zonder livestream. En met de volle zaal en de lawaai. Dus daar heb ik heel veel zin in. Oké, want echt in het theater dus, met een groot podium. Ja. Volle bak dus. Ja, we hebben een grote zaal en nog een zaal erbij. Dus het wordt heel leuk, denk ik. Renske, daar is alleen nog aan. Theater en mijn spoken word, last minute, mij voelt zich dus heel veilig bij de kunstbende om daar op een podium te staan. Dat is heel belangrijk, denk ik, voor die leeftijd. Hè? Ja, want heel veel mensen vinden het natuurlijk super spannend. Je staat toch wel open en bloot op een podium. En mensen kunnen naar je kijken en vinden wat van je. En jij vindt er waarschijnlijk zelf ook heel veel van dat jij daar staat en dat die mensen naar jou kijken. Dus het is natuurlijk wel goed dat je je dan veilig voelt. Maar ik heb wel het idee dat kunstbende daar wel gewoon een goede plek voor is. En wat je eigenlijk ook zegt, is ervaring opdoen. Dat die eerste keer op het podium, publiek, applaus of niet, weet je wel, dat soort dingen. Ja, dat ga je daar natuurlijk meemaken, neem ik aan. Ja, klopt. Het is heel goed voor de ervaring. Het is natuurlijk een leuke bijkomstigheid dat er prijzen zijn en dat je als je eerste bent, dat je dan naar de landelijke finale in Amsterdam gaat. Maar dat hoeft helemaal niet het doel te zijn. Je kan ook gewoon kleine dingen als doel zien om überhaupt gewoon een keer het podium te pakken. En de mensen die je daar leert kennen, die kunnen je misschien ook wel helpen met wat jij wil. Welke categorieën ben er dit keer? We hebben er 9. Dan ga ik ze even proberen allemaal goed op te mag doen. even heel snel er doorheen. Ja. We hebben content creator, dans, theater, taal, expo, fashion, film
En DJ en muziek. Dat zijn ze. Ja. 2 dingen haal ik er even uit, want de meeste spreken voor zich. Content creator. Ja, die is nieuw dit jaar. Vorig jaar was dat nog influencer. Dat is eigenlijk allemaal jongeren die dingen doen met media. Dus podcasts of op YouTube als vlogger of op Instagram. Daar is nu vanuit landelijk is er een heel traject voor die daarin gecoacht worden om dat meer op te zetten. Ook vanuit bekende YouTubers zoals Calvijn zijn erbij betrokken. En Expo? Expo, dat is beeldende kunst. Ja, Beeldende dat kunst. noemen we Expo. Maar, bijvoorbeeld ook beeldhouwen valt er ook onder. Ja. Want beeldende kunst is dus even iets meer dan een oldschool schilderijtje, neem ik aan. Ja, het is breder. Het kan ook mediakunst natuurlijk tegenwoordig. Of het is ook steeds meer crossovers tussen disciplines. Maar van alles eigenlijk. De inschrijving is open nu. Ja, Tot hoe laat of wanneer kan het nog? tot 13 maart kan iedereen zich nog inschrijven. En alles zal wat Friesland betreft in de Lawaai plaatsvinden? Ja, op 3 april in de Lawaai de hele dag is de hele voorronde met alle verschillende categorieën. En de kids worden begeleid. Het is een veilige plek. Gewoon doe je ding. En al heb je de verkeerde keuze gemaakt, volgend jaar de andere. Ja, zeker. Ja, de begeleiding is dus zeg maar van kunstbende zelf in handen van mij. Dus je hebt veel met mij te maken. En we hebben gewoon veel persoonlijk contact met alle deelnemers. Ook om te kijken, inderdaad, wordt het niet te spannend? Het moet wel leuk zijn. Je moet je wel op je gemak voelen. We hebben ook allemaal coaches daarachter zitten. Dus dat is wel het doel. En we zijn dus echt een community. Dus niet alleen een wedstrijd, maar het is echt gewoon een leuke groep mensen om leuke kunstzinnige dingen mee te doen. Klinkt fantastisch. Ja. Blijf doorgaan. Renske, hast u nog een mooi gedicht of spoken word voordracht voor u? Ja, ik heb een boekje mee. Graag. Dit keer mijn andere, dus ik heb weer wat anders dan 2 weken geleden. Ik heb een gedicht en dat heet Het schijnt donker te zijn. De zon krijst naar de horizon. Hoor de zon. Nog even wakker blijven. Dan mogen we de monden sussen, gedachten blussen, heel hard gapen, slapen. De maan slurpt het blauwe hemelsap. We leven in een vissenkom. Kijk niet zo glazig, het wordt wazig. Zie de overdonderende sterrenhemel. Ik hoorde vliegende zandkorrels, een duikende meeuw, de schurende zandkorrels tussen mijn shirt en jouw vers verbrande huid. Krokant gebakken. De gorgelende zee. Ik hoorde open draaiende fles safari. Knisperende zandkorrels tussen de tanden. Geen spoelende regen, maar krakende droogte. Ik hoorde droge lucht, wapperen door jouw zilte haren. Een zucht. Het is al 3:30. Ik hoorde helmen, ze zwaaien als zwaarden door de lucht. Ik hoorde duinen. Ze giechelen zacht. Zien de naakte lichamen van jonge mensen onder water verdwijnen. Weer verschijnen. Het schijnt donker te zijn. Renske Dalstra en Mila Zijen. Beide van de kunstbende Jordaan. Kies je dus nog op, Jaan. Wacht je er net al te lang meer op. En dat kan al je natuurlijk via internet. En waar wit zit Jeroen Peri hier wel in deze Noorderwind studio. Bij deze. Dames, bedankt. Een succes. Wij gaan terug met muziek. En we gaan naar een man die het helaas net met mij door mij om kunstbende. Maar wel hele mooie vaststellingen maakt. Het is Gurbe Douwstra. Op de vroegreis van mijn leven kwam ik weten wie mij bracht. Lok wie al dat ik naar stribben, ik had geen hegere doelen zo. Hoe amper te lavierien, ziet in het vaderwiese raam. Zag ik tussen alle havens, wanneer een week te plaat. Wat een oor mij ik kon zitten, ik volg nog mijn eigen stream. Hoe ik alles net te weten, maar leeuwde in mijn eigen dream. Ik liet mij nog verdrouwen, meest op de wegen van gemaakt. Zag ik tussen alle havens, wanneer een week te plaat.
Want al hast ik gouden honnen, rinte die ijs altijd mij. De zinnen schien net van twee kanten, er komen schaden op die wei. En dus maast u den toch kiezen, als je maar kiest voor West in Joost. Dan hoest die zelfs net te verliezen, zolang als tu die zelfs maar bloost. Het is grif net altijd makkelijk, het paard net altijd lieke vlak. Uiteindelijk vies de goeie haven, het enkel thuis maar echt te blauw. Want al hast de gouden honnen, rinte die ijs altijd mij. De zinnen schien net van twee kanten, er komen schaden op die wei. Op de vroegreis van mijn leven kwam ik werd ze woe. Ik voel het lot dat ik naar stribben, wist lang net of dat slagje zo. Had heel wat jaren worden, maar dan rek ik onderdag. Wie een besluit de goeie haven, niet enkel thuis, maar echt te plaag. Bij die ben ik te plaag. Gurbe Douwstra uit die voorstelling Te Plak. Straks praten we nog met hem en hij zal ook nog meer live hier spelen in de studio van Noorderwien. Gurbe, en ik zeg me echt heel soort respect, een beetje old school. Maar we beginnen naar de nieuwe squallen, de nieuwe generatie daar. Lieve Smit zit hier achter een prachtige vleugel en zijn we een van de finalisten en ook winnaars van het Songfestival. Zij is het, lieve, hè? Ja, klopt. Volgens mij wie dat wat een rare wedstrijd, dit keer in verband met corona. Want je had een soort voorronde dien, maar geen echte finale of zo? Nee, we moesten auditie doen. En dat wie echt gelijk de finale zeg maar in één. Dus het wie al jaar in één. Ja. Maar jammer, hè? Want die spanning, Ja, de finale klopt. optreden. Ja, klopt. Wie wel jammer, maar het wie ook wel weer wat. Die ook wel leuk. Wie een leuke ervaring om mij te doen. Ja, zeker. Het wie voor mij de tweede keer. Maar het wie superleuk. Goed voor de ervaring, hè? Dus dat is echt. Nou ja, mij zo'n show mee dorst en maar die voorbereiden en al je Ja, dat soort klopt. zaken. Ja, klopt. We gaan aan het noemen ik dan als pensioen die in hast en Ja. nog een. Ja. Meest die dan zelf uitkiezen? Ja, doe mijzelf die noemer kiezen. En die mag dan vertalen in het Fries. Ja, kijk. Hast dat zelf niet? Had mijn iets me geholpen. Ja. Ja. Marcel Hent is niet. Ja, we klopt. kennen hem een beetje. Ja. Hoe serieus is dit voor jou? Was er echt serieus dit vak in? Of is het een beetje, nou, eens even een beetje pruwen? Ja, ik vind het wel heel leuk en ik zou er ook wel verder mee gaan. Maar het is net dat ik echt voor naar squallen zoek in of zo, maar gewoon zelf een beetje ermee bezig was. Vind ik wel superleuk. Ja, Een beetje waar-wit, zo, ja. dat gevoel. Ja, zo een beetje, ja. Ja. Mijn jongen is alles in de Friese taal. Er is ook nog een nummer aan in het Nederlands. Ja. Had u überhaupt een bepaalde taal de voorkeur? Het Engels of die beide orentalen? Nee, net echt. Nee, ik zong eigenlijk Fries, Nederlands en Engels. Ja, precies. Ja. Wat ben je favoriete artiesten? Ja, dat is heel verschillend. Ging het een beetje van de dij hoor? Ja, ja. En van het humeur? Ja, klopt. Nee, ik vind Maan vind ik wel heel goed. En ik ben het Jade Lauren. Die vind ik echt, dat zoek ik wel een beetje als inspiratie. Dus dat vind ik echt wel heel erg leuk. Wel weer een hele oren kant, maar wel heel leuk. Hast nog les of zo in het jongen en het spelen? Ja, ik ga zangles van Janneke Brakels. Oké. Oh, dat is net Ja. de minste. Nee, dat is superleuk. Jong, volgens mij is het iedereen onrieren. Ja. Soest nog werk in Meidewaan of steeds net wakker? Het is wel mooi geweest. Ik vind het wel mooi Westsa. Ja. En nou verder. Ja, klopt. Want geef wij nou wat meer van die jaren? Ik bedoel, hast plan om bijvoorbeeld een live setje
te betekenen? Of was nog eens de studio in? Dat weet ik nog net. Nee, op dit moment nog niks op de planning, maar waar weet komt dat nog een keer. Les? Ja. Goed studeren? Ja, En ze klopt. doen dan in de Noorderwien studio. Ja, precies. Ben ik helemaal voor. Wat is het waar als eerste noemer? Ik hier als eerste noemen mijn veske van Sjongdwan. In mijn dream heet die. Ja. En als tweede veske doe ik Papa van Suzanne Freek. Lieve Smit, live in Noorderwien. Jochen van het zien keer denk ik gewoon dat ik bij die ben. De ene andere keer dat ik denken kan, kom ik die action. Mijn holle jit omheen ga ik hier in een sjog, in een droge stad. De vlinders die ik viel, weet ik pas vrij in mijn eigen bed. In mijn dromen neemt me altijd mij die mij. En daar zit ik kijk de woorden die ik niet laat opzij. Want er komt een dag, dan zal ik verjaardag in. Dan kiest dat wat ik zei wil verstaan. Felblauwe eigen laat je om me door zien flauwe grap. Die stem klinkt terug, de squalekong. Ik zet me even schrap. Mijn lief bevriest, maar het raadt ik weer als stoof. Ja, mijn stist en dat is me zonder. Dat is de wist, laat je list. In mijn dromen gie ik altijd mij die mij. En dan zit ik kijk de woorden die ik niet laat opzij. Want er komt een dag, dan zal ik verjaardag in. Dan kiest dat wat ik zei wil verstaan. Mijn droom, die liet ik net gaan. Het is soms krekt als ik vlieg. En ik vlieg terug die ene bron. Als ik kuis rennen, zo hand in hand. In mijn dromen gie ik altijd mij die mij. En mijn droom kwam uit, nee dat ik tjen die zei. Ik heb dezelfde ogen en ik krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was ik driftig, vroeger was jij driftig, maar we hebben onze rust gevonden. En we zitten naast elkaar en we zeggen niet zoveel. Voor alles wat jij doet heb ik hetzelfde ritueel. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Ik heb dezelfde lach en ik krijg jouw rimpels in mijn huid. Jij hebt jouw idee, ik heb mijn idee. En we zwerven in gedachten, maar we komen altijd thuis. De waarheid die je zocht en die je nooit hebt gevonden. Ik zoek haar ook en tevergeefs, zolang ik leef. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Vroeger kon je streng zijn en God, ik heb je soms gehaat. Maar jouw woorden, ze liggen op mijn lippen. En ik praat nu zoals je vroeger praatte. Ik heb een goddeloos geloof en ik hou van elke man. Misschien ben ik geworden wat ik helemaal niet kan. Maar papa,
Ik lijk steeds meer op jou. En jij gelooft in God, dus jij gaat naar de hemel. En ik geloof in niets, dus we komen elkaar naar de dood. Naar de dood, nooit meer tegen. Maar papa, ik hou steeds meer van jou. Ik heb een godloos geloof en ik hou van elke man. Misschien ben ik geworden wat ik helemaal niet kan. Maar papa, ik hou steeds meer van jou. Oh papa, ik lijk steeds meer op jou. Oh papa, ik hou steeds meer van jou. Ja, mooi. Om zo'n jong talent om het werk te zien hier in de Noorderwind-studio. We willen haar volgen en ik zeker al die finalisten die er in de toekomst nog komen van dat prachtige festival Sjong. Dat staat weer op stapel. Ik hoop dat het al je teruggeeft. En dan ontvangen we dit soort talenten graag in de studio. Lieve Smit, wie dat. Helaas, ik het zie bij het lezen de bril nog. Dus die ging ik nou even opdoen. Want bij de volgende gast wil ik eigenlijk een introductie doen middels een mooie tekst. Nieuwe dromen. De wereld is leeg en donker. Maar je pakt je gitaar, slaat een akkoord aan en zie daar is licht. Waarin woorden zich naar een lied dansen. En magiërs van de muziek naar voren treden om je te helpen. Het koude lege gat van de wereld voor even opnieuw met dromen te vullen. Het is kreun, 9 november 2021 in Amsterdam, terug Alex Roeka. En die is bij u de gast. Maar je had een nieuw album uit, Nieuwe Dromen. Alex, welkom. Welkom in Noorderwind. Leuk om jou weer eens even te treffen. Ja, zeker. Leuk om hier te zijn. Hoe is het met jou? Prima, jongen. Je druk? Ja, nou, ik heb net een nieuwe cd uit, zoals je ziet. En ja, we zijn een beetje aan het spelen weer. Dat is fijn. Hoe ben je de afgelopen 2 jaar doorgekomen? Ja, door dat te maken, hè. Ben je er 2 jaar mee bezig geweest? Ja, ik heb heel veel liedjes geschreven in de coronatijd, zo een stuk of 50 wel. En daar heb ik er een aantal van geselecteerd die dan op die cd zijn gekomen. En ik heb een heel lang lied geschreven, een soort autobiografie in liedvorm. Dus ik heb mijn tijd wel goed besteed, dacht ik. Dacht ik ook, ja. Ja. Was het juist ook wel lekker misschien? De druk er een beetje af Ja, van? nou ja, god, ik ben sowieso een beetje van nature een kluizenaar. Dus voor mij was er niet zo heel veel verschil. Het enige was eigenlijk dat ik niet naar het café kon. Dat vond ik wel jammer, want daar hou ik wel van. Ook om in het café te schrijven, maar dat heb ik dan maar thuis gedaan. Ja. Maar goed, je bent er en je hebt een prachtig mooi album uit. Wat voor verhaal probeer je te vertellen op dit album? Oh, ja. Is het ik ben altijd een levensverhaal? Ja, bedoel je dat lange nummer? Onder andere? Ja, nou ja, god, mijn liedjes zijn altijd heel autobiografisch geweest. Ik heb altijd gezegd, het is het leven, liefde en dood. Weet je? Ja, dan kan ik me geen bijl vallen. Dan valt alles onder zo'n beetje. Leven, liefde en dood. En dan ja, mijn persoonlijke herinneringen in deze cd zijn het ook wel ja, echt wel herinneringen aan vroeger die een rol spelen. Onder andere liefdes, jeugdliefdes. Ja. En verder is er in dat lange lied ga ik gewoon van mijn geboorte tot aan mijn dood de hele tijd langs, zal ik maar zeggen. Ja, maar eigenlijk is het een dubbel album. Ja. 1 cd met 12 nummers. Ja. En de tweede cd staat In dit sterrendal op. En je refereert er al even aan. Dat duurt meer dan 50 minuten. Ja. In 1 keer opgenomen? Ja, dat hebben we in 1 keer opgenomen, ja, in de studio in Amsterdam. Ja. Hoe is dat ontstaan? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik had die eerste zin. Ik ben hier aangekomen toen de hoop begon. Kind van Hoge Dijken, dat was de eerste zin. Ja, toen, dat is het begin eigenlijk. En daarna vloeide eigenlijk vanzelf associatief al die 40 coupletten er zo uit. Ja, ik heb het leven achter de rug natuurlijk, dus ik hoef niks te verzinnen. Ik hoef het alleen maar op te schrijven. Al die episodes van kostschooltijd, reizen, varen, nachtleven in Amsterdam, psycholoog geweest. Nou ja, het hele zootje.
tot en met... ik heb mijn dood ook maar vast bezongen. Dan hoef ik dat ook niet meer te doen als het Ben je zover daar ook klaar mee? Ben ik ook klaar mee, ja. En toch las ik in een interview van jou, naar aanleiding van dit nieuwe album, dat je want iemand zei van, nou, ben je aan het afbouwen? Echt niet. Je bent springlevend, je bent nog creatief, je schrijft nog heel veel, met andere woorden, toch nog steeds in je kracht van je leven. toch? Ja, ik heb wel het gevoel, het kan morgen natuurlijk anders zijn, maar ik voel me nog wel 18 eigenlijk gewoon. Hè. Ik pak ook nog regelmatig mijn racefiets en dan knal ik er 100 kilometer uit. Ik heb er nergens last van. Het rode vod toch nog weer eer aan. Ja, het rode vod natuurlijk, ja, de wielerliedjes, die... Gaat het makkelijker of moeilijker? Teksten schrijven, muziek erbij verzinnen, een nummer van 50 minuten. Het geeft in ieder geval de indruk dat het nog steeds makkelijk gaat. Ja. Het oogt makkelijk. Op zich wel natuurlijk, hè. God, heel veel artiesten, schrijvers zeggen dat. Ik schrijf vanuit mezelf, ik schrijf vanuit mijn hart, weet je wel. Oké. Ja, ik denk dat het makkelijk gaat omdat ik vanuit mezelf schrijf. Ik hoef me niet te forceren om iets te zijn of iets te willen zijn of iets te moeten zijn. Het gaat vanzelf als wat ik ben. En dat is makkelijk. Nee, ja? Een vogel vliegt, een paard galoppeert, omdat hij dat in zich heeft. En ik heb blijkbaar in me om mijn gitaar te pakken en liedjes te maken. Gewoon, dat is mijn natuurlijke habitus, zou ik bijna zeggen. Beide cd's, het lange nummer, maar ook die andere 12. Hoe heb je het aangepakt? Ik bedoel, eerst schrijven natuurlijk, dat doe je alleen. Maar op een gegeven moment ga je de studio in en je hebt muzikanten daar ook bij gehad. En je treedt live ook op met andere muzikanten. Ja. Wanneer komen die zo'n studio binnen? Als het al bijna klaar is? Of schrijven die ook nog een deel mee? Nou, het is wel zo dat ik mijn liedjes klaar heb op het moment dat ik de studio in ga. Dan heb ik wel de tekst, akkoorden, de melodie en alles. En dan gaan we zitten en dan horen die mannen wat ik gebrouwen heb, zal ik maar zeggen. En dan denkt de drummer Jeroen Klein, kom op, dit is wel een lekkere groove hierbij. En dan komt Rijer Zwart met zijn gitaren en die doet er dat bij. En en dan ontstaat er een lied. Snap je, zo eenvoudig. Er zijn meerdere mensen die mee hebben gewerkt, maar die twee die je nu noemt, die zijn wel heel belangrijk voor dit album geweest volgens mij. Ja, dat zijn de jongens ook waarmee ik al jaren speel eigenlijk. En we kennen elkaar waarschijnlijk door en door. Kennen elkaar smaak en hoe we het willen. Ja, dat is de basis van mijn spelen, van mijn theater en van mijn cd-opnames. Er is een heel boekwerk bij. Prachtig trouwens. Ja. Het ziet er heel mooi uit. Hè? Ik kan me voorstellen dat je hebt al wat albums uit inmiddels, maar best wel trots op bent, of niet? Ja, zeker. Nou ja, god, dat is Excelsior, hè. Excelsior durft dit soort dingen aan. Zo'n platenmaatschappij van Borsato of zo. Weet je wel, daar gaan miljoenen in om. Maar ik heb nog nooit iets gezien van Borsato op deze schaal zo. Maar Excelsior die doet dat gewoon. En dat vind ik fantastisch. Daar heb ik heel veel bewondering voor. Ja. Nou, ik ook. Veel respect dat ze zo met artiesten en muzikanten omgaan. Over het album, er zit een prachtig mooi schilderij aan de voorkant. Ja. Van wie is het en waarom heb je hiervoor gekozen? Ja, Bruno Vekemans is een Vlaamse schilder die inmiddels overleden is. Die maakt hele aparte eigen schilderijen. Er zit altijd een kleine afwijking in, zodat je iets bijzonders voelt of iets. Hij suggereert iets of zo. En dat vond ik in dit schilderij ook. Die man die zit er op die stoel met die koffer. Ja, wat doet hij? Waar gaat hij naartoe? Weet je, nieuwe dromen. Het past ook wel. Hè? Hij wil misschien de wereld in met zijn nieuwe dromen. Zo is dat. Kwam ik tot dat beeld dat mij raakte en waarvan ik denk dat moeten we voorop zetten. Prachtig beeld bij een prachtig album. Mooie tekst, een dubbel cd dus. En van dat nummer van 50 minuten maar steeds van zitten. Maar het is echt een heel mooi nummer. Luister het maar eens even naar. Nieuwe Dromen, het nieuwe van Alex Roeke. Het is uit. Het is gewoon te verkrijgen via Excelsior of op andere manieren. En je gaat een soort tourneetje nog doen? Ja, zeker. Ja, we liggen nu een maandje stil. Maar dan beginnen we weer. En het volgende seizoen hebben we er sowieso een stuk of 30, 40 optredens. Dus dan gaan we lekker aan de gang. Ja, we zijn al bezig met een soort try-outs. Maar eigenlijk zit het al gebakken gewoon allemaal. Ik ben blij dat je vandaag bij ons te gast bent. Dat het album klaar is. En ik wil je vragen natuurlijk om ook 2 nummers live te spelen. Welke ga je doen? Maak me wakker en Dunne lippen. Alex Roeke, live in Noorderwien. Ik weet niet meer wat ik moet denken. De een zegt dit, de ander dat. De waarheid loopt maar wat te zwenken. Een dronken zwerver in een leeg
eigen stad. Ik zit gevangen in mijn dromen, door gladde praters klemgezet. Hoe moet ik hier nog aan ontkomen? Met al die rovers rond mijn bed. Maak me wakker als ik kronkel. Zoek mijn hand op in het donker. Haal me onder uit die verdommenis. Zeg me dat het allemaal goed komt. Dat die warme gloed weer terugkomt. Ook als dat helemaal niet zo is. Ik ben van alles losgekomen. Een leeggeschreeuwde neppoëet. Een uit het zicht gedreven dromen. Op een zwarte zee van zweet. Oh, laat je oude motor brullen. Het onmogelijke onthullen. Als wapen tegen de ontlediging. We gaan het leven groots bezingen. De heksen van het lot bespringen. Ook al is dat tegen beter weten in. Oh, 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 oh. Je nam me mee naar een huis vol geuren. Ik hoorde Bach achter hoge deuren. Een kat lag te slapen op de trap. Een blonde vrouw kwam naast ons lopen. Deed een blauwe kamer open. Vond het leven maar een flauwe grap. En jij begon Chopin te spelen, de trage en de snelle delen hevig. En dan weer onderkoeld. Ik zag je dunne lippen beven, de liefde die je niet kon geven. Ik weet dat ik haar aan me heb gevoeld. Ik mocht niet naar je handen kijken, moest aan je vingerspel bezwijken, voordat je het aan het mijne deed. Je wilde als jezelf stralen en tegelijk de schuld betalen aan mijn verworpen hartekreet. Je streelde Schubert uit de toetsen, raakte mijn zwakte onverhoeds met hoe hij weemoed had bedoeld. Ik zag je dunne lippen beven, de liefde die je niet kon geven. Ik weet dat ik haar aan me heb gevoeld. Jij
Voorbij het wederzijds behagen liepen we terug naar het café. De stad was leeg als nooit tevoren. Je kon de stilte bijna horen. Het onverwoorde nee. Je drong je aarzelend in mijn armen, een laatste poging te verwarmen wat voor altijd was bekoeld. Ik zag je dunne lippen beven, de liefde die je niet kon geven. Ik weet dat ik haar aan me heb gevoeld. Twee nummers dus van Alex Ruka. Alweer van dit nieuwe album. Het is een soort boekwerk worden. En er zit notabene een nummer dus op van meer dan 50 minuten. En toen ik vreeg om Gurbe en zijn muzikale vrienden te helpen, dacht ik bij mezelf Gurbe. 50 minuten, dat is wel een heel eind. Hè? Wat is die langste? Oh, nou, mijn langste steek ik iets van tussen de 4 en hele 4 minuten, maar dan houdt het wel op. Dat hoor ik zelfs ik net vol. 50. Ja, het is een hele autobiografie erin verwerken. Oké, er echt een nummer van 50 minuten? Nou, ja, ik vind het knap. Ja, als het spannend hoor ja, waarom net? Maar dat klinkt meer als een symfonie, als ik eerlijk ben. Nee, dat kom ik net op tijd, hè? Wander van Duin, Johanna Hamstra, has mijn naam en Jan de Vries. Had alles te krijgen mij te plak. We hebben jeder in de stuur even dat nummer jeder litten. Ze staan nog een nummer dwaan. Ik kies iets toen ik dat wel leesde, dat is weer op paard wist mij te plak. Dit is echt, dan wollen we, dan we net, 2 jaar lang, hortend en stotend. Koest toen nog het paard, wat vinden mij niet te plak? Nou, het had wel een hele protte gepuzzel op een gegeven moment van... en je moet er de koper goed bij horen van wanneer hebben we nog wat aanpraat. Want er binnen vaststellings bij die binnen, ik denk wel 4 of 5 keer verschoot. Aankomende snijnstien weer in Snits, in Theater in Sneek. En dat is een vaststelling die je zelfs kwartlien nog eens een keer weer 14 dagen verschoot. Omdat er zullen we 12 februari spelen. Maar ja, dat kon net onder de beperkings... want er waren te volle kaarten al verkocht van die Noorderkerkzaal. Dus toen is het verpleerd naar de Grutteseel. En intussen binnen beperkings opheven. Dus ik hoop nou dat die Grutteseel snij vol zit. Ja. Maar ja, dat is wel zo'n vaststelling. Die is denk ik wel... Die is wel 4 keer verschoot. Ja. En ja, en op een gegeven moment... Ja, god ja. Wat maak je ervan? Ik lees me er... Ik heb me ervan beginnen om... Doet alle ellende... De eerste ellende hoor weer... Heb ik me er maar wat onder deel, joh. Je maakt jezelf het al te druk, maatje. Dat is er heel in jezelf maar mij te pakken. Ben ik helemaal maar eens. En het rent hard op zijn eind, hè? Hoeveel hast toch te gaan? Nou, ik heb er nog 4 te gaan. Snits en dan 1 maart op een jaar. Want dat is voor het nut, dus meestal is het alleen nog verleden. En dan zien we begin 3 april, als het uit de Holles is, in Boetenpost. In Paviljoen Mem, dat is uitverkocht. En dan de laatste vaststelling is op 14 mei in Posthuistheater op het Jereveen. En dan is het gebeurd met de plak. Nee, 2 heel hier. En dan bedoel ik weer dat die niet heel hier kleer was. Zo even compact, hè? Ja, zo even compact, maar goed. Ik vond toch, ik had er vorig jaar heb ik wel een moment gehad dat ik op een gegeven moment dacht van ja, maak het nog wel aan, meidje. Je weet er net hoe het komt en zo. En, maar op een gegeven moment dacht ik van ja, verhip, dan ben ik al je kaarten nog verkocht. En ik vond het toch ik zelf wel zonde. Ik vond het toch ik wel dat we meisje voor jou gewoon aan meidje moesten. Dus ja, dan toch maar erop pakken. En ja, ik ben wel blij dat we die in hebben. Want het is toch wel lekker om dit programma te spelen. Ja, ja, want er wordt natuurlijk een muzikaal verhaal. Ik hoor die zelf vertellen. En dat een beetje uitkwam, van in geval. Nou ja, de meeste de Rouillère wel. Ja, ik denk het wel. Het is een puur persoonlijk verhaal. Het komt ook heel dichtbij. Maar ja, dan merk je dat je als, zeker op mijn leeftijd, dat er een protomeester binnen die zeg maar... vaak wel dezelfde dingen mij maken hè, of in dezelfde situaties te laten kan binnen. Ja, dus het is vaak heel herkenbaar. Ook al is het dan een puur persoonlijk verhaal, het is van een protomeester gewoon heel herkenbaar, ja. Komt er nog een deel 12 of gist dit nog verlengen of zo? Nee, ik ga het net verlengen. Te plak net. Ik heb wel weer in de achterholle een vervolg erop. Er verriemelt iets. Ja. Ik heb ook wel een idee en ben ik wel mijn vestjes daarvoor ondergang. Maar gelukkig heb ik mij mezelf zo gepraat dat net jeder is als na de simmer
Takemier. 23 zitten we dan. Ja, in de eerste van 23. Waarom dat? Wordt nog even rust, hè? Nou ja, sorry, het vastplak ook dit eerste almeidje. En dan van het eerst zijn we onderslag met de tarierings met Pieter Wilkens en Marcel Smit voor Friesikanen deel 4. Waar van nou nog deel 3 in. En dat zijn we begin Takemier uitvieren. Dus in de eerste 4 vaststelling is alweer van plant. En dan is er nog een projectje, maar dat kan ik nog net te volle sissen. Wat hem ik in Takemier maait dit afspelen zal, altijd al een keer teruggeet. En dus wil ik van het eerst gewoon ontschreeuwen voor het nieuwe programma. Dus Alles op zijn tijd dus. alles op zijn tijd, Willem. Ja. En dan hoop ik inderdaad in de eerste van 23 weer een nieuw programma, een nieuw theaterliedjesprogramma brengen te kennen. Met weer nieuwe liedjes en een nieuw verhaal. Gelukkig, ik is toch heel lang terug. Ik vind het mooi als de muzikanten mij nog maar echt in volle bezetting hier staan. Daar ben ik echt heel blij mee. Welk nummer het game Noodwaan? Het nummer heet Noordpolderziel. Het gaat over het haventje van Noordpolderzeil in het noorden van Greensland. Is toch net verhuizen naar die Greenslanders, toch? Nee, maar ik heb er wennen. Hè? Ik heb er wennen. Dus daarom speelt dat nummer en dat plak ik wel wat een verhaal. Een onderdeel van het verhaal van te plak. Dus ja. Live in Noorderwien. Het liggen als er hinnen riest, de einast van de brood. Zo wijst er uit in klompen en hij is altijd is te koud. Dan is het een gouden plakje, daar on het grijzer waard. En ik ben weer zoals toe daar best, haast toe hetzelfde praat. Het heugt me nog dat ik voor het eerst daar op de steiger stier. Ik vond de rest en rondte die ik dus aan nedig hier. De wiet ziet van de Waadzee en de zee dik zonder Rijn. En alles wat me dwars hier in de wilde wind vervlaait. Noordpolderziel, het mooiste plakje van het hoge land. Een grijzer soebel sissen, het is een steen met golden rand. Een smoekcafé de haven en wat oebelen van een stuur. Nee, het is vanzelfs geen Friesland, maar dat is veel weer ertussen. Het is vanzelfs geen Friesland, maar dat is veel weer ertussen. Het is een haventje van neer, het valt wakker dat ik droeg. En het siloes is op deze broodgrif net de mooiste kroeg. Maar als je daar dan binnen stapt, dus voeten dadelijk zwaar. Een help voor het en holle, een schoolplak van de Stoire. Noordpolderziel, het mooiste plakje van het hoge land. Een grijzer soebel sissen, het is een steen met golden rand. Een smoekcafé de haven en wat oeben van een sluis. Nee, het is vanzelfs geen Friesland, maar dat is veel weer ertussen. Het is vanzelfs geen Friesland, maar dat is veel weer ertussen. Dus hast een speaker in die zielen, zit de kop die vol mijn zon. Of rint het moer die heel de legers, wie het een lekker bon. Stien derden even op het dikdo, kruist de grif geen spiet, want in een hamerij best al die zwargen kwijt. Het liegt als er hinnen riest, de einast van de brood. Doe wijst er uit in klompen en hij is altijd is te koud. Dat is een gouden plakje, daar on het grijzer waard. En ik ben weer zoals toe daar best, haast toe hetzelfde praat. Noordpolderziel, het mooiste plakje van het hoge land. Een grijzer soebel sissen, het is een steen met golden rand. Een smoekcafé de haven en wat oeben van een sluis.
Nee, er is vanzelfs geen Friesland, maar dan speel ik weer thuis. Er is vanzelfs geen Friesland, maar dan speel ik weer thuis. Ja, nog een paar voorstellingen te gaan met Gerben Douwstra en zijn muzikale vrienden natuurlijk mij te plak. En een halve minuut gaat niet, want hij komt vast weer met een nieuwe voorstelling. In ieder geval, wie dit harst Noorderwien op televisie. Alvast bedankt voor het hartje en ik het zien naar dit programma. Nee, weekend ben ik gewoon weer. En dit is nog even als toetje. I am Captain! Oh, son of mine, why can't you sleep? Is it because of your train of thought? We spent all this time just trying to keep the monsters at bay and the shadows away, showing our teeth. Showing our teeth. So tell me all about everything. So how was your day? Mine was okay. What did you see? Is there something on your mind, or is it just me? We've been here before. I'll open the door. Gonna let some light in. Gonna let some light in. This is a love line. Loaded free on. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to you. 'Cause this is the only way for me to get through to
can hurt more than weapons. You know that people can lie. See, they will never ever break this spirit, and therefore you cannot die. Because there's nothing else left now but the anger and pain, and nothing seems to pay off anymore. But the crumbling effects of my American dream, for all those who are in favor, come on, oh. Shoot, shoot, shoot. Shoot, shoot, shoot. Shoot, shoot, shoot. There are some questions that you cannot answer. They'll come to you in good time. So when they open up the fire on you, you come on inside. They'll never listen to the voice of reason.